Het is de aarde die drijft en rolt door de mensen. Het is de lucht die zucht en blaast door de mensen. De mensen liggen traag als aarde. De mensen staan verheven als lucht. Uit de moederborst groeit de zoon. Uit het vadervoorhoofd bloeit de dochter. Als rivieren en oevers, vochtig en droog is hun huid. Als straten en kanalen staren zij in de ruimte. Hun huis is hun adem. Hun gebaren zijn tuinen. Zij gaan schuil. En zij zijn vrij. Het is de aarde die drijft en rolt. Het is de lucht die zucht en blaast door de mensen. Onder wolken vogels varen, onder golven vliegen vissen, maar daartussen rust de visser. Golven worden hoge wolken, wolken worden hoge golven, maar intussen rust de visser. Stoepkennis. De keuze is gering. Terwijl je vlooit het varken, verbreek je de zegels van het mysterie. Daarop volgen beproevingen. Als je niet blijft, dansen op de bruggen naar de toekomst. Wetten, grenzen, gedrilde afwijkingen hebben een eigen aromatisch rooster waarop men kan wentelen of verlammen, al naar het stront stormt of rozen. De keuze is gering, maar je bent verweest. Wanhopig was je de luiszak met de regelmaat der nieren of de clichés van je passies. Wee hem die woestijnen bergt. Zoveel je nu weet, aan het einde van de tijd omringt haat de eeuwige lente en spijt vergalt de schatten in de herfsttas. Wat laatste rook uit het nachtpartier splijt voorgoed de zoete waaierhelm, het bijenbrein boven het karkas van bomen, graan en gras. Stilte allerwegen. Maar in piepende breekbaarheid kruip je her en der en misschien wel terug. De opgeblazen brug, aan het einde ben je zelf. Scherf van de scherven die je was. En in je eigen afgrond gloei je wat na als as. Zoals het gaat, zal het komen. Bij het afscheid van de muren is de leegte toeverlaat voor mij, die overloopt van dromen naar de liefste, dat zij naakt staat, diep in mij, en daar zal duren. Een goed woord vindt steeds een goede plaats. Meng ze, de schone, sterke leugens, met het kermende grind op kerkhoven en in kraamkamers met het geloof en de melk voor het kermende kind. Meng ze. Het gevleugelde woord bestaat, zolang de lijm niet loslaat, want dan stort het als gemeenplaats diep in het hart. Daarom zijn gemorste woorden niet mis en ieder heeft ze heel oud. en geeft ze zomaar als rotte vis prijs aan een zee van gekout. Kwade wind, giftig water de menselijke stem, een luide beek maar zonder bedding, een wielende molen zonder wentelsteen en schetterende wegen nergens heen. Alleen bij het ernstig en radeloos rondwaren in dit lege land zonder redding, kust men plots, doodgoed, zijn eigen kwade hond. En zo, uit zelfrespect, houdt men zijn mond.